Het zijn broeierige dagen zo vlak achter de dijk bij Ter Heide. Met een onwerkelijk leeg strand. En daar, boven zee, is de verdamping. De verdamping van het water. Het komt langzaam dichterbij. Met wolken vol tentakels. En dan, plotseling, zit je gevangen in de cirkel. In de cirkel van het water. Het barst los. De grote mondiale watercirkel. Maar er komen ook steeds meer kleinere cirkels, gemaakt door de mens. En die gaan we bekijken in aflevering 4 van Water in Zicht. Locatie: het Reinier de Graaf ziekenhuis in Delft. Daar bevindt zich nu een kleine halve cirkel. Hier in dit ziekenhuis, heel veel mensen, heel veel medicijn gebruikt. Daar wordt vervuild. En een aantal jaren geleden, toen zijn we met eigenlijk een soort uitvinder in contact gekomen, Eduardo van den Berg. En die kwam naar ons toe met het idee van, goh, zou je niet bij zo'n ziekenhuis al een zuiveringsinstallatie moeten neerzetten om te voorkomen dat die grote concentratie aan medicijnresten, dat je die eigenlijk lokaal al verwijdert. Nou ja, dat is uiteindelijk uitgemond in dit hele concept, het pharmafilterconcept. En op deze locatie, daar komt eigenlijk al het rioolwater uit dit ziekenhuis, dat komt hier terecht, plus nog allerlei andere afval. En dat wordt hier, wordt dat gezuiverd. En dat leidt uiteindelijk tot heel schoon water. Echt, je zou het bijna kunnen drinken. Hallo, Jesse. Hey, dag Oscar. Hoe is het? Ja, goed. De vissen zwemmen hier in het schoongemaakte afvalwater van het ziekenhuis. De medicijnresten zijn eruit gehaald, want die zijn schadelijk voor het hele ecosysteem. Er zijn wat onderzoeken bekend dat bijvoorbeeld vissen ander gedrag gaan vertonen. Of dat je toch ziet dat er kleine beestjes, bacteriën het minder goed doen. Meetapparatuur wordt steeds beter. En nu kunnen we dus echt ook vaststellen van, hey, daar zitten nog behoorlijk wat resten aan medicijnen in. En die kunnen allerlei kwalijke gevolgen hebben. Dit is de grote bioreactor, waarin allerlei levende bacteriën zitten en zorgen voor een eerste stap in die zuivering van het water wat uit het ziekenhuis komt. Daar zit ook ozontechniek in, die eigenschappen in zich heeft om bepaalde medicijnen bijvoorbeeld te kraken, dat ze uit elkaar vallen en dat die deeltjes juist weer wel te filteren zijn, terwijl ze in hun geheel niet te filteren zijn. Het vaste materiaal gaat allemaal een vergistingstank in. Dat is een hele grote tank die we hier achter hebben staan, waar levende bacteriën in zitten en die al het organisch materiaal wat erin terechtgekomen is, bijvoorbeeld etensresten, zullen omzetten in biogas. En dat biogas kan door een generator die ook in deze installatie staat weer omgezet worden in elektriciteit. Al het waterige afval en het schone afval wordt nu via kokers snel afgevoerd. En dit zorgt voor schoon gefilterd water, biogas en een soort vast gruis wat in de toekomst misschien nog hergebruikt gaat worden. En die vissen zijn eigenlijk de kanariepiet in de kolenmijn. Als ze op hun rug gaan liggen, dan is er iets mis met het filter. Tijd voor een Haags overzicht. Want als we van boven kijken, dan zien we steen, verharding, asfalt, tegels, steen. Steen waar de regen op neerkomt en dat sijpelt weg en komt dan vaak in het riool terecht. In Den Haag bijvoorbeeld bevindt zich 1700 kilometer aan rioolbuizen. Dat is toch zeker van hier tot aan de Toren van Pisa.
Dit is een deel van het bergingsriool waar je eigenlijk een knijper mee moet nemen voor op je neus. Rotte eierengeur, maar dan een beetje zoeter en weiger. Als ik mijn wc doortrek, komt dat ook hier terecht? Dit is het, ja. Ja. Dan loop je nu doorheen. Dan loop ik doorheen, ja. Dan valt het me eigenlijk nog wel mee. Ja. Als je wc doortrekt, het is vaak met 5 tot 7 liter water wat daarmee gaat. Dus als wij door het riool heen lopen, wij mogen tot kniehoogte. Maar vaak zie je alleen water stromen, omdat het zo vermengd wordt. We hebben een gemengd stelsel waar dit een onderdeel van is, maar eigenlijk al het afvalwater van de toilet, van de douche, van de vaatwasser, maar ook het dakvlak en het straatwater wat door de regen op de straat valt, komt hier ook allemaal in. Dat is allemaal het gemengde riool. Maar er zijn ook buizen met alleen afvalwater van de huishoudens of alleen met regenwater. En ze zijn niet allemaal rond, want eivormige buizen die stromen lekkerder door. Uiteindelijk stroomt die via allerlei lijntjes, komt deze uiteindelijk in de Morsjestraat terecht. Dat is een heel groot rioolgemaal van het waterschap Delftland. Maar dan moet het nog een paar kilometertjes die kant op. En van daaruit wordt het doorgepompt naar de afvalwaterzuivering Houtrust. Afgelopen week hebben we een paar hevige buien gehad. En dan veel depressie. Je ziet dat het nu ongeveer, dit heeft tot de helft volgestaan. Dus we hadden nog een halve capaciteit om nog meer te vullen. Dat kan je dan zien aan de waterlijn die hier gestaan. Maar dat zakt alweer binnen. Een halve dag is dat alweer gezakt op normaal niveau. Het riool krijgt het de laatste tijd zwaar te verduren. De buien zijn heviger, bijna tropisch, hard, de straten staan vol. En de putten stromen regelmatig over van het regenwater. Want regenwater, dat wil je eigenlijk liever niet in dat rioolstelsel. Proberen we eigenlijk te voorkomen met het ontwerp van stelsels, het afkoppelen van verhard oppervlak, dus zorgen dat het water niet riool in komt, maar bijvoorbeeld naar het grondwater of naar de sloot. Of een vergroening van de openbare ruimte, waarbij het water rechtstreeks in de bodem gaat. Dan hoeft het water niet door het riool ook naar de zuivering toe en niet gezuiverd te worden. Al dat soort maatregelen, daar proberen we in de loop der jaren gewoon het stelsel en de stad meer robuuster te maken, zodat we die klimaatontwikkelingen bij kunnen benen. En dan er toch wel snel uit, want het riool is een gevaarlijke omgeving met ontploffingsgevaar. Probeer dit niet zonder professionele begeleiding. En dit is de Grote Lucht in Vlaardingen, een zuiveringsinstallatie van Delftland. En hier hangt ook een lichte zwavelgeur. Hier komt het water binnen van Schiedam, Vlaardingen en vanuit de Lier, 200.000 inwoners. En hier vindt de grote schoonmaak plaats. Dan komt hij binnen via de gemeentelijke riolen. En de gemeente is die verpompend naar onze eindgemaal, zoals we dat noemen. En vanuit daar wordt het met een transportstelsel hier naar de zuivering getransporteerd. En hier worden als eerste de grove delen worden verwijderd uit het rioolwater. Door middel van een harkrooster. Het kan een hout zijn, het kunnen stenen zijn. Met name wat we ook heel veel zien, dat zijn de vochtige doekjes. Het water stroomt door de roosters heen. En de grove delen zoals we het hier zien, die worden eruit gehaald. En we zien de doekjes er al in hangen. Deeltjes die niet afgevangen worden, die bezinken hier. En die, vanuit daar gaan die bezinkbare delen die gaan naar de slipgisting toe. Het slip wordt bij de slipgisting in grote ketels opgewerkt tot biogas. En dat biogas, dat wordt weer teruggegeven aan het gasnet. Het overgebleven water vervolgt zijn weg. Het water wordt belucht en dan gaan de bacteriën werken. Want die gaan het water schoonmaken. In deze bakken, daar wordt het stikstof en het fosfaat verwijderd. En vroeger op maandag, wasdag, dan kwam er allemaal schuim hier op die nabezinktanks. Vanwege al het fosfaat wat er in het water zat. Het zijn eigenlijk voedingsstoffen, meststoffen, die ook veel in de landbouw gebruikt worden. En in de groenteteelt. Dus eigenlijk nuttige stoffen,
Maar als je die in grote hoeveelheden in je oppervlaktewater hebt, dan krijg je dus ook uitbundige algengroei. En dat willen we niet. In deze bakken wordt het water eigenlijk weer helemaal tot rust gebracht. En wat er dan gebeurt is, al die bacteriekoloniën die zich gevormd hebben in het beluchtingsproces, die kunnen heel langzaam naar de bodem toe zakken. Daar wordt het via een ruimer ook weer verzameld allemaal. En gaat het ook naar de slipgistingstanks. En het water wat schoon is, dat blijft eigenlijk aan de oppervlakte. En dat stroomt over de rand heen en gaat uiteindelijk naar de nieuwe waterweg. Ja, dan wordt het eigenlijk weer naar de zee gebracht. Ja, daar hebben we dus heel veel energie erin gestoken om het heel erg mooi schoon te maken. Stikstof verwijderd, fosfaat verwijderd, organische stoffen verwijderd, grove delen verwijderd. Dan hebben we het heel schoon en dan stroomt het hier zo de nieuwe waterweg op, zo de Noordzee in. En eigenlijk is het zonde. Zonde van al het werk en vooral ook energie. En Delfland is nu met een proef bezig om dit water weer de polder in te pompen als er sprake is van droogte. Maar dan moet het nog wel ietsje schoner. Wat er nu op de nieuwe waterweg stroomt, dat brengen we eigenlijk in een ozoninstallatie. Nou, hier worden al die medicijnresten en bestrijdingsmiddelen verwijderd. En vervolgens brengen we het nog in een zandfilter. Nou, die kleine deeltjes die er dan ontstaan, die worden door bacteriën in het zandfilter verwijderd. En wat we ook nog in dat zandfilter doen, is het laatste restje stikstof en fosfaat extra verwijderen. Na de ozonbehandeling is het water dood, kaal, niks erin. Dat water moet weer natuurlijk gaan worden en dat gebeurt in de waterharmonica, die hier vlak achter de zuiveringsinstallatie moet worden aangelegd. Dat is eigenlijk een natuurlijk systeem met rietvelden, ondergedoken waterplanten, vlooienvijvers. En die zorgen er eigenlijk voor dat het water weer helemaal vitaliseert. Dus dat er weer allemaal organismen in gaan groeien. Maar dan natuurlijke organismen die ook echt in natuurlijk oppervlaktewater thuis horen. En dan krijg je dus een prachtig natuurlijk water, ja, waar prima in te zwemmen is. Want dan is de cirkel dus rond en kan Delfland water gaan hergebruiken in periodes van weinig neerslag. Nu, op dit moment, komt er nog water vanuit het Brielse Meer onder de waterweg door de polder van Delfland in. Terug naar het gezoem van het Westland. Met nog een paar weilanden om heerlijk in te tuffen. Maar er is natuurlijk veel glas. De glazen stad met zijn slootjes, met zijn pijpjes. En vanaf 1 januari van dit jaar mag er geen afvalwater uit de kas meer worden geloosd. En het waterschap Delfland doet kwaliteitsmetingen van het water in alle slootjes tussen die kassen. We lezen hier de nitraatgehalte van het water en de temperatuur. Ja, het is ietsjes aan de hoge kant, maar het valt nog mee. Het mag iets lager zijn. Het wil wel eens gebeuren dat er soms nog een leiding met een lozing onder de waterlijn zit, die je eigenlijk met je blote oog niet direct ziet. En ja, middels een warmtebeeldcamera kan je dan eventueel opsporen, maar ik zie hier geen warmtebronnen ontstaan in de sloot, dus dat gaat goed. Waar wij voornamelijk op monitoren zijn de hoeveelheid nutriënten in het water en welke gewasbeschermingsmiddelen we aantreffen. Dus dat zijn voor ons wel de belangrijkste parameters waar wij op monitoren. We hebben daar zo'n meter als deze in hangen. Het zijn eigenlijk sensoren die continu de waterkwaliteit meten. Hij meet glijdbaarheid, temperatuur, zuurstof en pH. Om de 5 minuten komt er nieuwe data binnen. En dan kunnen we op de app op onze telefoon of op de computer direct uitlezen. Door de techniek is het een stuk eenvoudiger geworden om overtredingen, verboden lozingen op te sporen. En toch zie je ook overal tussen het glas kleine pijpjes. In principe is in het begin wel elk buisje verdacht, maar gelukkig zien we geen water eruit komen. Er zitten ook hemelwater overstorten, die zijn wel gewoon toegestaan. En de buisjes die ik hier links zie, ik gok dat drainagebuisjes zijn, dus voor het afwateren van het grondwater. En die zijn in principe ook toegestaan. De tuinbouw is de laatste 20 jaar enorm veranderd. Hemelwater wordt opgevangen
en wordt gebruikt als tijdelijke berging bij hoosbuien, maar vooral natuurlijk ook als water dat wordt gebruikt in de kas. Erik Groen van Delfland voert controle uit bij de tuinders. Hij kijkt hoe hun waterhuishouding geregeld is. Hij geeft tips en stuurt aan op verbetermogelijkheden. Vandaag is hij op bezoek bij de firma Bekenkamp, een bedrijf dat kleine plantjes kweekt. Hoi, goedemorgen. Wat gelijk opvalt bij binnenkomst is de enorme hoge graad van hygiënemaatregelen. Alsof je gaat opstijgen in een soort teletijdmachine. Hygiëne-eisen zijn heel belangrijk. Proberen besmettingen binnen het bedrijf te voorkomen. Dan wel besmettingen van het ene bedrijf naar het andere bedrijf ook te voorkomen. Het is een enorme, hoge tuin met een grote sfeer van laboratoriumgevoel. Alles schoon en strak geregeld. En dat geldt natuurlijk zeker ook voor die opgekweekte plantjes. Een komkommerplant, die zal hier nu, ik denk 2,5 week staan ongeveer. Het water uit de silo, dat is dus door middel van de eb en vloed hier op de vloer gekomen. Het water komt ongeveer tot halverwege de pot. Dus de pot zuigt zich heel snel vol. En op die manier kan de plant weer een aantal dagen vooruit. En elke dag wordt vervolgens het gewicht opgeschreven, zodat we afname in grammen eigenlijk per dag kunnen zien. En op dat moment het juiste watergiftmoment kunnen bepalen. En naast de tuin bevindt zich een enorme watertechnische ruimte. Het organisch materiaal wordt uit het regenwater gehaald. Dan komt het water in speciale silo's voor verschillende plantjes. Ieder plantje krijgt een speciale mix van voedingsstoffen, gewasbeschermingsmiddelen en natuurlijk water. En zo ontstaat tomatenwater, komkommerwater, auberginewater enzovoort. Allemaal exact berekend op de omstandigheden van het opgroeiende plantje. En later wordt het gebruikte gietwater weer gefilterd en gaat terug het systeem in. Een systeem ontwikkeld in de tuin van Bekenkamp, zodat er geen uitstoot meer is naar dat oppervlaktewater. En dit is een mooi bedrijf waar het uitgangspunt altijd is geweest 100% hergebruik. En als het echt niet anders kan, dan gezuiverd loos op de riolering. Voor de tuinders is er een wereld veranderd en er gaat nog meer veranderen. En voor elk gewas zijn er weer andere waterbehoeftes. En voor een aantal tuinders is het moeilijk om een bedrijfswereld aan te passen aan de nieuwe eisen. Eisen met omtrent emissiebeperking zullen strenger worden. Want eigenlijk is de zuiveringsplicht die dan vanaf 1 januari in gang is gegaan een eerste opzetje naar 2027, waarbij de kas volledig emissieloos zou moeten zijn. Dus dan mag er helemaal niet meer geloosd worden op riool of oppervlaktewater. En dan moet alles hergebruikt worden of binnen de kas blijven. Dus het is volledig een cirkel die rond is dan? Ja, dan is het volledige circulaire kas, zoals ze dat noemen inderdaad. De glazen stad omgevormd tot een laboratorium, groeifabriek met filters, waterreservoirs. De cirkels van het water sluiten zich steeds verder voor een duurzame omgeving. De vraag is, gaat iedereen mee? Moeten we verbieden of overtuigen, pushen of overleggen? Het waterschap neemt in veel gevallen het voortouw om te komen tot duurzame rondjes die in de toekomst vruchtbaar moeten blijken. Volgende week nemen we een sprong in het water en zoomen we in op de natuur.